Nou, welkom weer bij een nieuwe vlog. Het is vandaag dinsdag. Ik moest eventjes wat kleding wat ik heb gekregen, moest ik even ophalen. Zal ik jullie even een foto van in de aan het eind van de vlog plaatsen. En dan gaan we weer verder. Dus eventjes terug naar huis fietsen. Ik dacht, daar maak ik ook eens even een vlog over. Nou, het waait wel een beetje vandaag, dus ik hoop dat jullie mij een beetje kunnen verstaan. Maar ja, ik doe mijn best daarmee. Nou, de boeren die zijn ook druk bezig aan het hooien. Ja, het is immers dinsdag, dus het is gewoon een werkdag ook voor hun. En we gaan weer verder. Nou, ik zag net op het bordje Emmen nog 5 kilometer. Nou ja, dan hebben we weer een mooi rondje gefietst, dacht ik. Nou, het is vandaag ook weer mooi weer. Daar houden we van. Nou, dan gaan we die kant weer op. Mooie boerderij verscholen. Dat is ook hartstikke mooi. Sorry voor de wat hobbels, want dat ligt nu helemaal aan het fietspad. Dit kennen jullie wel, dat heb ik in de vorige vlog van gisteren heb ik dat uitgelegd. Dat is de Rietlanden, maar daar zijn we niet geweest toen. We zijn verder gegaan. Hoi. De Vries fotografie, Reina de Vries. Nou, en dan gaan we daar eens eventjes naar beneden. Dit is het station Emmen Zuid. Even weer een hobbel. Nou, we gaan toch... Nou, dat kunnen jullie niet zien, maar 24, 25 km per uur. Nou, weer met één hand omhoog. Ja, je moet er wat voor over hebben, maar dan krijg je ook mooie beelden. Nou, we gaan het even weer verder. Nou, hier ben ik gisteren ook langs gefietst, maar
dat kon niet anders, want ik kan jullie wel noemen waar ik heen ben geweest. Ik was eventjes voor de kleding ophalen naar Nieuw Amsterdam. Dus ja, dat ik ga geen namen noemen of zo, want we blijven alleen maar positief. Dus daar heb ik wat kleding van gekregen, maar dan ga ik jullie aan het einde van de vlog plaats ik wel even wat foto's. Het is niet zoveel hoor. Het zijn maar twee dingetjes, maar toch volgens mij twee of drie dingetjes. Maar dat zien jullie straks wel. We gaan even weer verder fietsen. Nou, als jullie nog tips hebben of vragen of opmerkingen, of plaats ze gerust in de reacties. Daar kan ik zeker wat mee. En ja, als jullie mij toe willen voegen op Facebook. Ik zal even hieronder in de beschrijving plaatsen waar jullie mee kunnen vinden. En ook even op Instagram. Daar ben ik ook op te vinden. Daar plaats ik af en toe wat foto's zeg maar, van de fietstocht. Fietstochten of andere belevenissen. Want er gaan ook andere belevenissen gaan volgen. We gaan ook binnenkort gaan we klussen. Dus ja. En dan, kijk, ik kan wel lopen, maar ik kan niet goed lopen. Dus ik hoop niet dat daar te veel haatreacties door komen. Maar ja, dan gaan jullie mij in ieder geval zien lopen. Dus ja, ik ben reuze benieuwd. Nou mensen, bedankt voor het kijken. We zijn weer thuis, zoals jullie kunnen zien. Deze kerk is wel bekend bij jullie. En dan zou ik zeggen, ik hoop dat jullie dit leuk vonden. Bedankt voor het kijken. Een duimpje zou leuk zijn. Abonneren is gratis. Zet ook even het belletje aan. En ja, een reactie, dat zou ook leuk zijn. En dan zie ik jullie weer bij de volgende. Dan gaan we deze nu nog even editen. En dan komt die vanavond online. Vanavond dinsdagavond. Nou, een fijne dag voor jullie verder. Hoi!